Zeeuwse voedselproductie in de toekomst duurder. Het is maandag 28 september. Dit is Zeeland Nu. Minder vlees, meer groenten. Weggewaaide strandhokjes opgeruimd. En sluisdeuren komen uit China. Dag dames en heren, de Zeeuwse supermarkten zien er in de toekomst compleet anders uit. Er liggen andere producten in de schappen en de prijzen zullen ook hoger zijn. De voedselproductie in Nederland moet compleet op de schop, dat zeggen wetenschappers van de Universiteit van Wageningen. De overheid wil dat de Nederlandse landbouw in de toekomst meer uit kringlooplandbouw gaat bestaan. De bodem dreigt uitgeput te raken en de biodiversiteit neemt af. Daarom heeft de regering in het klimaatakkoord opgenomen dat er meer met kringlooplandbouw gewerkt moet worden. Een groep vooraanstaande wetenschappers van de Wageningen Universiteit heeft een visie gemaakt voor de toekomst van de landbouw in Nederland. En daarin wordt gesteld dat het rigoureus anders moet met de landbouw. De gronden moeten anders worden ingedeeld en voor Zeeland betekent het bijvoorbeeld dat de sterke eigenschappen van onze provincie nog beter gebruikt moeten worden. Ik denk dat het voor Zeeland heel belangrijk is om te kijken van hoe gaan we om met onze zoetwatervoorziening en met de droogte. Dus ik denk wel dat we toe moeten naar meer droogteresistente gewassen en ook meer ziltlievende gewassen, zou ik kunnen zeggen. Dus denk bijvoorbeeld aan rode bieten, maar ook dat je zeker al meer gaat verbouwen. Dat betekent ook dat we natuurlijk dat ook moeten gaan leren eten en dat we daar chefs en influencers wellicht voor nodig hebben om dat juist te gaan promoten. De windparken die voor de Zeeuwse kust staan spelen ook nog een rol in het plan. De Noordzee en met name de windmolenparken daarvan is eigenlijk nooit toegestaan om daar te gaan vissen. Dus die willen we ook echt heel erg in gaan zetten voor het biodiversiteitsherstel. Dus voor het herstellen van de zeebodem en eigenlijk het laten floreren van diverse vissoorten. De nieuwe visie brengt veel uitdagingen, want niet alleen de boeren moeten flink veranderen. De boeren natuurlijk die moeten dan daaraan meehelpen, maar ik denk dat het vooral de consument is en de overheid die andere initiatieven ondersteunt of steunt financieel. En met kennis. En wat betekent dat dan voor de voedselindustrie? Ja, dat is natuurlijk enorm. Hè? Want als je kijkt naar de huidige manier van werken, de huidige ecosystemen, die passen absoluut niet bij de maatschappelijke doelen voor de toekomst. Dus er moet nogal wat gaan gebeuren. En ook de producten die in de supermarkten liggen, zullen er in de toekomst heel anders uitzien. De vraag is of de gemiddelde Zeeuw daar enthousiast van wordt. Ik denk dat die consument al heel snel te porren is als je uitgaat van een veilig en gecontroleerd voedselsysteem. Dat het betaalbaar voedsel blijft, maar dat het wel voldoet aan alle maatschappelijke eisen. Maar ook daar zal natuurlijk het verhaal verteld moeten worden. En het besef ook dat voedsel niet tegen de laagste prijs gekocht kan worden. Want die tijd is eigenlijk voorbij en dat is een ouderwets gegeven. Er zijn 7 Zeeuwen besmet met het coronavirus. Dat is relatief goed nieuws, want pas als er meer dan 27 besmettingen per dag zijn in Zeeland, wordt de situatie zorgwekkend. 7 geconstateerde besmettingen gisteren is ook iets lager dan de dag ervoor, toen er 10 geconstateerde besmettingen waren in onze provincie. Bij de nieuwe besmettingen gaat het om 3 inwoners van Tolen, 3 van Schouwen-Duiveland en om 1 Goesenaar. In de andere Zeeuwse gemeenten deden zich geen nieuwe besmettingen voor. Ook niet in Middelburg, waar een dag eerder nog 4 nieuwe besmettingen werden geconstateerd. De N57 is vannacht bij Seroskerke op Schouwen-Duiveland urenlang dicht geweest vanwege een grote brand in een loods met caravans. Tijdens de brand waren ook enkele explosies te horen. De loods 110 bij 50 meter ging volledig in vlammen op. Het is nog niet bekend hoeveel caravans door de brand verloren zijn gegaan. Tegen voormalig no-surrender-kopstuk Rico R. uit Hulst is vandaag 4 jaar gevangenisstraf geëist. Ook andere kopstukken van de motorclub, onder wie Klaas Otto, hoorden celstraffen tegen zich eisen omdat ze leiding zouden hebben gegeven aan een criminele organisatie. Rico R. werd 2,5 jaar geleden in zijn woning in Hulst gearresteerd en zat vervolgens een half jaar in voorarrest. Daarna werd hij vrijgelaten in afwachting van zijn proces. No Surrender had een Zeeuws-Vlaamse afdeling en hield vaak clubavonden in een café in Klingen. Het waterschap Scheldestromen heeft vandaag de kust geïnspecteerd om te kijken wat de schade is van de storm van vrijdag op zaterdag. Wat opvalt is dat veel zand op de strandovergangen van Zeeuws-Vlaanderen is gewaaid. Hieronder zit een grote betonnen plateau. En dat is dan aangelegd eventueel voor hulpdiensten dat die het strand op kunnen als er iets gebeurt. En ook voor laden en lossen bij de strandpaviljoens.
Maar dat is nu op dit moment niet mogelijk, omdat er toch best wel veel zand, zeker een meter zand op zit. Dus dat zal geruimd moeten worden. Ook de strandhuisjes hebben het zwaar te verduren gehad. Net als op de Walgense kust zijn ook hier veel strandkortjes omver of zelfs helemaal weggeblazen. Schatting tussen de 50 en de 70, denk ik, langs de West-Vlaamse kust op dit moment. Dus dan, Maar die worden nu opgeruimd door de eigenaren, of hoe gaat dat? Ja, deze zijn allemaal van één eigenaar, van de exploitant, van de strandpaviljoen ook. En die ruimt ze nu straks gewoon allemaal op en dan gaan ze de berging in en dan wordt alles weer gerepareerd. Volgens het waterschap zijn de duinovergangen eind deze week weer zandvrij. Met 900 man wordt er op dit moment in de Chinese havenstad Penglai gewerkt aan de nieuwe sluisdeuren en bruggen voor de nieuwe sluis in Terneuzen. De Chinezen kwamen bij de aanbesteding het beste uit de bus qua kwaliteit en prijs. Momenteel zijn we volop aan het fabriceren van de verschillende blokken. Die worden dan blok per blok volledig geschilderd. Zo één blok, ja, dat zijn toch al afmetingen van 20 op 25 meter, 9 meter hoog. En dan gaan we die, nadat ze geschilderd zijn, samenstellen tot één grote sluisdeur. Door de coronacrisis heeft de bouw bijna 3 maanden stilgelegen, maar van vertraging is geen sprake. Ze gaan op tijd hier zijn. De bouw van de sluis komt niet in gedrang. De bruggen en sluizen komen in 2021 aan in de havens van North Seaport. En dat gebeurt per schip. Op één transportschip. Dus ze worden naast elkaar op het transportschip gelegd, de sluisdeuren met daarop de bruggen. Het is het hoogtepunt dit jaar voor Wielerminnen Zeeland. De Binkbank Tour, de internationale wielerwedstrijd die deze week Zeeland aandoet. Het profpeloton is 2 dagen in Zeeland te bewonderen, met dank aan Jo van Remortelen. Woensdag doet de Binkbank Tour Vlissingen aan en een dag later komen de renners naar Zeeuws-Vlaanderen. Want in Filipijnen starten de renners een dag later voor de 3e etappe. Jo van Remortelen is parcoursbouwer. Hij komt uit Sint-Jansteen en heeft alle routes uitgezet. Het zal er op 1 oktober ongeveer uitzien zoals nu. Weinig publiek, er zal wat dranghekken en wat juryleden. En voor het overige zullen de renners 150 meter voor deze start en tot 100 meter voorbij de start geen publiek tegenkomen. Allemaal in het kader van corona. Dus safety first zou ik bijna zeggen, maar het is op zich wel een apart gevoel om hier nu alleen te staan. Sinds dit jaar is Van Remortelen ook beroepsmatig betrokken bij het wielrennen. Het is een hele eer voor de Zeeuws-Vlaming. Vorig jaar al als zelfstandige Bever en Hulst gedaan. En dat is kennelijk bij een aantal partijen zo opgevallen of bevallen. Ja, ik kende de mensen van Golazzo Sports al jaren natuurlijk. Maar dat ik gevraagd werd of ik niet toe wou treden tot de koersdirectie. Nou, dat is 1 keer vragen en ook 1 keer ja zeggen natuurlijk. Dus vandaar leuke business. Een kans die je niet kon laten liggen? Nee, het was eigenlijk een mooie voorzet en die kon ik toch wel recht in het kruis koppen in dit geval. Nu is het in deze tijd allesbehalve makkelijk om een wedstrijd te organiseren, omdat ook de communicatie tussen Van Remortelen en zijn collega's soms via omwegen gaat. Ja, videocall, videoconferencing, et cetera, maar het normale persoonlijke contact, ja, daar leg je 20 keer zoveel pad af als dat op deze manier gebeurt. De Zeeuws-Vlaamse etappe van de Binkbank Tour gaat onder andere via de Sluiskiltunnel richting België en wordt op televisie uitgezonden. Van Remortelen roept mensen vooral op om thuis te blijven. Waar we nu nog een beroep op doen, dat is op het gezonde verstand van het publiek. En wij geven als advies mee, mensen, ga rustig binnen zitten, ga in je zetel zitten, pak een bak koffie, pak een pilsje en kijk naar tv. Keuzestress voor rommelroute-liefhebbers. Normaal gesproken zijn deze rommelroutes verdeeld over de hele zomer, maar vanwege corona zijn er veel doorgeschoven naar september. Ieder weekend zijn er nu wel een paar tegelijk. En dan is het lastig kiezen. Wij gingen naar de rommelroute in Oostzoeburg. Uitslapen is er niet bij voor de deelnemers aan de rommelroute. Terwijl ze druk bezig zijn met het aankleden van hun voortuin, lopen er al handelaren in de vroege ochtend op koopjes te jagen. En daarom is het voor de hobby-rommelroutekopers van belang er ook vroeg bij te zijn. We staan hier om 8 uur al, dus dan staat de wekker toch al om 6:30. Sommigen zijn zo brutaal om al in de onuitgepakte dozen te graaien. Anderen gooien het over een andere boeg. Ze zijn €4 bij elkaar. Doet u dat voor 3? Alles? Nee, heb je, ja, kun je krijgen. Ik probeer het wel altijd. En ik moet zeggen dat eigenlijk het merendeel altijd wel zegt van dat is goed, dat is leuk en dat is prima. En dan heb je ook weer een leuke deal gemaakt. Echt niet?
De meeste rommelroutes zijn vanwege corona verplaatst van de zomer naar september. Daardoor kan het voorkomen dat er meerdere op één dag plaatsvinden. En dan moet je keuzes maken. Vorige week hebben we een keuze gemaakt van 5 rommelroutes dat we er 2 hebben gedaan. Je bespreekt wel even van welke heeft de meeste kramen, kijken we meestal naar. En ook waar de routes zijn. Dus dat je ook niet de hele tijd heen en weer moet rijden. Dat is ook keuzestress. Dit jaar deden er zo'n 270 huizen mee die voor het eerst eerlijk over het dorp waren verdeeld. We hebben het 6 jaar lang gehad dat qua verdeling gewoon niet fijn was. Dus vanaf de burgemeester Steveningenlaan naar de McDonald's, zeg maar, richting Middelburg, Kroonjuweel. Er waren altijd wat minder deelnemers. Dus mensen waren een beetje teleurgesteld. Want hoe meer mensen er in de straat zitten, hoe meer publiek erop afkomt. Maar deelnemers die er de afgelopen jaren niet zaten, waren er nu wel. Normaal gesproken heb ik gewoon mijn werk. Maar het is sinds half maart weggevallen, grotendeels voor 75%. Dus dan heb je wel weer tijd natuurlijk voor zulke dingen. Dus vandaar dat ik nu ook op de rommelroute zit. En lekker kon ruimen in huis en op mijn atelier. Heel veel kralen en materialen en zulke soort dingen natuurlijk. En overtollige huizenraad, wie heeft dat niet? Veel bezoekers lopen met trolleys over de rommelroute, maar Sharon vindt dat iets te gevaarlijk. Dan heb je eigenlijk niet eens door hoeveel je koopt als je zo'n ding achter je aantrekt. Dus ik doe het gewoon lekker met losse tassen. En dan voel je ook wanneer je genoeg hebt. Want je vindt eigenlijk altijd spulletjes als je niet uitkijkt die je eigenlijk niet nodig zou hebben. Of ik kom er meer thuis, dat is mijn ervaring. En het is ook nog eens goed, hè? Je bent lekker aan het lopen. Je moet je tassen vasthouden, dus het is win-win vind ik. Ja, het is een dagje uit, maar het is ook een dagje lekker sporten voelt het. Dus ja, voor mij ideaal. Moeder en zoon komen uit Terneuzen, parkeren de auto ergens en lopen de rest. Je hebt al gauw dat je tussen de 10 en de 20 kilometer loopt als je een hele dag hebt. Kijk, als een stappenteller heb ik dan op mijn telefoon zitten en dan kijk ik 's avonds en dan denk ik zo, dan heb je toch echt heel wat kilometertjes in de benen. En toch doet hij dat supergoed bij je ook. Spaar je er echt voor? Nee, ik heb gewoon een of ander rood ding. Dit en dan doen we dat opvullen. Zo, goede buiten al. Even lezen en spelletjes spelen. En dan gaan wij nog een rondje lopen. Regen en motregen de hele dag. Het is echt herfst nu. En kijk nou dat vogeltje. Terwijl we een week geleden nog op het strand lagen. Morgenochtend is er lokaal mist en nevel, maar het is overwegend droog en de zon die kan soms doorbreken. En ook de komende dagen is het een mengeling van veel regen, af en toe een zonnetje. En zometeen onze nieuwe serie Museum TV. En we starten in het Historisch Museum de Beverlanden. Waar we hier naar kijken, dat is de klederdracht van Zuid-Beverland. En dat droeg eigenlijk iedereen hier. Het is niet zo dat het alleen door boeren gedragen werd, maar de hele dorpsbevolking, behalve dan de notabelen, de mevrouw van de dominee, de dokter, de notaris. Maar verder droeg iedereen dat. Ja, kijken dus naar deze nieuwe museumserie bij Omroep Zeeland. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen. Een eigen huis. Dat willen we allemaal. Maar soms lukt dat even niet. Wie zijn die mensen? Waar kom je dan terecht? En hier zo woon ik dan. Hoe voel je je toch thuis in Zeeland? Je ziet het elke donderdag bij Omroep Zeeland.